Gemeenteraadsverkiezingen 2026. Bijna 600 kandidaten. ZVL kiest en vraagt zich af: wie is de mens achter de kandidaat? Ja, ik ben Marianne Poissonnier en ik woon in Waterland-Kerkje. Dat is in de gemeente Sluis dus. Ja. En ik sta op de lijst voor de BBB. Voor de BBB, kijk. Ja. En uit wat voor nest kom je? Nou, ik ben geboren en getogen dus in de gemeente Sluis. Eigenlijk in IJsendijken, op een kleine boerderij. Daar ben ik ook opgegroeid met nog 2 zussen. En dan ben ik naar de laboratoriumschool gegaan. Vervolgens heb ik dus jaren in het ziekenhuis in Terneuzen op het laboratorium gewerkt. Met heel veel plezier. Maar ik was ook altijd betrokken met de omgeving en maatschappelijk. En toen hebben ze mij eens gevraagd van... Goh, kom je niet aansluiten bij een lokale partij? Nieuw gemeentebelang is dat. Ik ben eerst in de politiek en dan heb ik 4 jaar gevolgd in de fractievolger. En toen heb ik 5 jaar in de raad gezeten. Oh, kijk, dan komen de jaren erbij, dan is het al... Ja. En dan ben ik 3 jaar wethouder geweest. In de tijd dat ik dus wethouder was, ervaarde ik dat je als lokale partij je connecties met Den Haag mist. En die heb je eigenlijk wel nodig als wethouder. Ja. Toen heb ik heel veel samengewerkt met mijn collega-wethouder vanuit de VVD. En die had wel zijn connecties met Den Haag. Ja. Maar toen het over was, heb ik gekeken van... het zou toch wel fijn zijn om terug aan te sluiten bij een partij... die dus aan de lokale belangen dient. Hè, want daarvoor ben ik in de politiek gegaan. En daar kwam de BBB. Wat een beetje ons doel is om een beetje de mens achter de kandidaat te vinden. Dus je zei al, je hebt in het ziekenhuis van Terneuzen in het laboratorium gewerkt. Is dat nog steeds wat je in het dagelijks leven doet? Nee. Want wat doe je nu? Ik zal even verder gaan. Dus toen ben ik aangesloten bij de BBB. En toen kwamen dus de provinciale verkiezingen. En dus ook de waterschapsverkiezingen. Ja. En ik had me daarbij aangemeld. En toen kwam ik ook wel vrij hoog op de lijst. En zoals jullie wellicht ook allemaal weten... zijn die verkiezingen gigantisch positief uitgevallen. Ja, en dat betekent dat ik dus nu in mijn dagelijks werk... dagelijks bestuurder ben, oftewel gezworene... bij Waterschap Scheldestroom. Oh, en dat bevalt nog steeds? Heel leuk. Kijk. Ik heb de portefeuille afvalwaterketen. En dat gaat heel veel over stofjes in het afvalwater... En dat sluit dus gewoon heel mooi aan bij mijn kennis van het laboratorium. Ja. Je zei net, toen de microfoons uitstonden... je zegt, ik vind eigenlijk alle muziek wel goed. Net de Hoenpapa muziek, dus net wat nu van de carnaval is... daar ben je niet zo van. Maar heb je iets van een guilty pleasure? Het hoeft niet per se qua muziek te zijn alleen. Iets waar je stiekem toch wel leuk vindt? Nou, is niet zo'n erge verrassing... maar ik hou enorm van dansen, dus dat heeft alles met muziek te maken. Ja. Pas geleden was er nog een voorstelling met Anita Bekers... in het Ledeltheater in Oostburg. Dat was ook weer een fantastische voorstelling. En daar heb ik een heel klein stukje in meegedanst. En meegedanst? Ja. Oké, en wat voor... Want ik ken dat wel een beetje. Dat is de moderne dans? Nou, het is heel gevarieerd. Hè? Zelf doe ik gewoon jazzdans, zeg maar. Klassiek kan ik niet. Ik kan echt niet op mijn spietjes staan. Dat wil ik ook niet meer aan proberen. Dat is voor anderen. Jij woont in Waterland-Kerkje. Is dat ook gelijk jouw favoriete plek in Zeeuws-Vlaanderen? Of heb je een andere favoriete plek? Nou, het is niet per se aan de kern gekoppeld. Ik woon daar prima. Maar ik kom uit IJsendijken. Vind ik ook heel prima. Maar ik geniet enorm dus inderdaad gewoon van West-Zeeuws-Vlaanderen. Het is gewoon heel ruim, mooi. Je hebt dus inderdaad alle vrijheid. Je hebt de stranden, ja. Jij bent kandidaat voor de gemeenteraadsverkiezingen. Afgelopen week was in het nieuws dat ruim een derde van de landelijke gemeenteraadsleden... die worden belaagd, zowel op social media als fysiek. Waarom is het voor jou dan toch belangrijk om kandidaat te zijn in de wetenschap... dat het eerste het beste dossier kan uitmonden in een tsunami aan bagger over je heen? Nou ja, ten eerste, wat ik al zei, het egoïsme en dus eigenlijk korte termijn... Ja, dat mag toch niet de norm worden voor bestuurlijk Nederland. Dus ik vind ook dat je best iets van je idealen mee mag nemen... om de wereld toch een beetje te verbeteren en daarop in te zetten. Dus ik vind, je mag je daar niet in laten sturen. En ik hoop dat er ooit dat we zover komen dat dus dat gestopt wordt. Gewoon met inderdaad toezicht houden op het gedrag. Dat gaat bijvoorbeeld ook in de raadsvergadering... door daar strikte regels toe te passen en een goede fatsoensnorm. En dat zou eigenlijk landelijk ook meer moeten zijn. En nou, op straat mag dat ook best gehandhaafd worden. 18 maart zijn de verkiezingen. We zitten nog een beetje aan het begin van de campagnetijd, denk ik. We zijn er net aan begonnen. Hoe ziet die er voor jou uit, die campagneperiode?
Nou, ik ondersteun vooral. Hè. Zoals gezegd, ik sta op plaatsje 4. Of het is nog niet gezegd, ik sta op de lijst, maar ik sta op plaatsje 4. Plaats 4. En dat is dus inderdaad omdat ik in dagelijkse werk... ben ik dagelijks bestuurder bij Waterschap Scheldestromen. Dus ik heb geen last van verveling. Maar ik ga natuurlijk wel het team vol ondersteunen. Omdat ik hoop dat ze een mooi resultaat neerzetten. Omdat de kiezer dus inderdaad ook overtuigd is van het belang om de BBB een beetje prominent in de raad te krijgen. Dan tot slot, hoe moet het met de tunnel volgend jaar? Volgens jou? Dat is echt vreselijk. Nou, ik vind op de lange termijn... Kijk, die tunnel moet gerepareerd worden. Hoe ze het organiseren, ik ga daar niet over. Maar er moet gewoon een ontsluiting bij komen. Hè. Het moet gewoon verbeterd worden. Ik vind het sowieso al een probleem... als je het dan hebt over die tol die België nog erbij wil gaan die heffen. Ja. En dan woon je in Zeeuws-Vlaanderen. Nou, je kan er niet uit, van de tunnels sluiten ze af. Ik vind het ongekend in deze tijd dat het nog zo voortbestaat. Dus... Marianne Poissonné, dankjewel. Succes de komende verkiezingen. En we spreken elkaar misschien nog wel. Ja, dankjewel. Dankjewel.